Welkom bij de hoogtepunten. Nu alvast in je schoen, de week in een paar minuten. Ik kan niet zingen. Working 9 to 5, what a way to make a living. Ik heb een antwoord terug van Jip. Oh, nee. Wat leuk. Ik zwem een stukje. Hij heeft een vleermuis tegen mijn kop. Nee. Nou, ik schrok me dood. Er was toch veel meer, hoor. Veel meer. Veel meer. Veel plezier. Have fun. Mattie en Marieke. Ik kijk hier naar rechts. Ik kijk naar een chocoladereep met ogen. Wat ben jij toch bruin, Annemarie? Wat word jij in één week vakantie? Je was even naar jouw schoonfamilie op Bonaire. Wat geval, je voorhoofd is zo bruin. Dat ik het gevoel heb dat als ik met een klein raspje eroverheen ga, dat ik helemaal cacao op mijn hand heb. Dat hebben we normaal gek. Ja, echt waar. Nou, vind ik ook. Dus ben echt wel eens. Bruin. Ben dus wel echt eens. Bruin. Dus ik zit vrijdagavond in het kroegje onder mijn huis. En opeens ontploft mijn DM via mijn Instagram. In elk bericht stond het woord eekhoorn. Mattie, kijk je de Masked Singer en zie je de eekhoorn? Vraagteken. Mattie, comma. Zo duidelijk als dat jij de astronaut was, zo duidelijk is deze eekhoorn Marieke Elsinga. Luister mee. Kijk, lieve Els. Ja. Jij bent dit. Maar ik ga natuurlijk geen antwoord krijgen op de vraag, ben je de eekhoorn? Want dan zou het spel in principe voorbij zijn. Ik wil even het filmpje doornemen waar alle hints in zitten. De eekhoorn komt van droge woestijnen tot de klamme Filipijnen. De droge woestijn is Dubai, daar heb jij gewerkt. En de klamme Filipijnen is de opnamelocatie van Expeditie Robinson. Daar heb jij ingezeten. Ja, dus 1 en 1 is 2. Ja. Mijn zus denkt elk jaar dat ik meedoe. Ja, ja. Elk jaar. Jullie gaan 2 dingen voorbij. Het eerste is... ik kan niet zingen. Nou, sorry hoor, oké, ja. Peter Ernster heeft eens even goed gekeken. En die is in de app geklommen, jongens. Die staat hier in de app van Q. Zal ik even iedereen uit de droom helpen? Marieke, de vorige hevel past helemaal niet in het pak van die eekhoorn. Nou, dankjewel voor het stukje onderzoek. Nou, eens even kijken. En dan net zo'n beetje met die stem knijpen als dat je hier doet, hè, Elsinga. Wanneer moet ik mee gaan zingen? Oh, meteen. Ook net doen alsof je het liedje niet kent. Hou op. Working 9 to 5, what a way to make a living, belly. Getting by, it's all taken and no giving. You just lose your mind and they never give you credit. It's enough to drive you crazy if you let it. Hey, een van de vele activiteiten die jij hebt gedaan had te maken met een grot. Wij kregen om 7:30 's ochtends een rondleiding door een grot. Wij kregen een rondleiding van Henk. En die woont al 30 jaar op het eiland. En doet daar allemaal outdoor tours. Dus wij komen daar aan. En hij zegt, nou, wij gaan hier naar beneden. En ik sta boven aan een grot. En ik kijk me toch een diepte in. Zo ongelooflijk donker. Mijn vriendin had een soort van slippers aan. Ook totaal onhandig. Henk gooit een touw naar beneden. En die zegt, hier gaan wij naar beneden. Zonder zekering. Zonder zekering, hè? Ja, hij zegt, het is verantwoord, ik doe dit al jaren. Nou, Henk doet dat voor, linkerhand touw en je rechterhand achter je kont. Dat is je handrem. Nou, voordat ik dat zeg maar bij mij in mijn hersenpan binnenkwam, dat was ik al 10 minuten verder. Nou, uiteindelijk, na veel pijn en moeite, wij naar beneden afgedaald. Een paar keer gevloekt, het was ook pikken donker. Maar we kwamen aan daar beneden bij dat water. Nou, er moest alles uit. Dan gingen we even een stukje zwemmen. De stallagnieten, stallagtieten, we kregen alles uitgelegd. Ja, natuurlijk, hartstikke Henk mooi. Weet alles. Henk weet alles. En je moest ook heel voorzichtig door die grot lopen. Op een gegeven moment, wij zwemmen een heel klein stukje. Dat was ook laag, weet je wel. En benauwd, jongen, benauwd niet te doen. Maar goed, dus ik zwem een stukje. Geen vleermuis tegen mijn kop. Nee. Nou, ik schrok me dood. Ik wist niet hoe snel ik die grot eruit moest. Maar we moesten nog met die kabel omhoog. Oh. Nou, toen kreeg ik toch benauwd. Want ik mocht ook geen deodorant opdoen. Want het is slecht voor het water. Hè, dus je mocht niks opsmeren. Nou, ik stonk, jongen. Echt niet. Echt angstzweet. Onderaan, wij klommen weer als een soort aapjes naar boven. Linkervoet daar, rechtervoet daar. Het leek wel twisten, maar dan tegen een berg op. Echt ongekend. Hey, mag ik nog heel even wat anders vragen? Ja. Dus op die ochtend dat ik dat cadeau aan jou geef, krijg ik een appje. Ik denk, wat is dit? Wat vet. Dank je wel, ome Mattie. Ik blijf even stil. Ik denk, ik ken het nummer niet. Ik heb het nummertje even opgeslagen. Ik ben met Jip aan het appen. Ik vroeg me af, wat is het verhaal hierachter? We hebben 2 familie-apps. Eentje met gewoon de volwassenen. En op een gegeven moment werd mijn nichtje wat ouder. En die wilde ook graag in de app. Toen hebben wij gezegd, weet je wat?
dan maken we een familie kids-app aan. En toen dacht Sander, is het niet lollig als Jip ook opeens oppopt in die familie kids-app en ook af en toe mee kan praten? Oké, maar je snapt, het is een beetje de grote versie van de poppenkast natuurlijk. Want ik bedoel, ik vind het te gek, Jip in mijn telefoon. Ja. Maar ondertussen app ik natuurlijk met Sander. Ja, zeker. Ja, ja, ik stuur, hey Jip, denk je ook dat jouw moeder de eekhoorn is? Voordat we verder gaan, toch nog even op de valreep. Ik heb een antwoord terug van Jip. Oh, nee! Wat leuk! Ik kreeg terug, hoi oma Mattie, met een smiley. Het zou best kunnen, maar ik zou tegelijkertijd niet weten waar mama de tijd vandaan zou moeten halen. Ja, juist. Dat is het. Verder vraagt hij ook nog, PS, kunnen jullie wat vaker John Coltrane spelen op Q-Music? Groetjes van Jip. Nou heb ik dat even opgezocht. Dat is een hele oude jazz saxofonist. Dit heeft hij echt van zijn vader. Oude ziel. Hij heeft echt de muzieksmaak van een oude ziel. Ik hoopte echt zo dat hij mijn muzieksmaak zou krijgen. Maar blijkt hij van jazz te houden. Ja, dus ik ga hem even terugsturen. John Coltrane gaat niet lukken. Nee, iets, doe het maar. Annemarie, wat ga jij doen dit weekend? Ik zat te denken, ik heb vannacht... Eindelijk veilig. Nee, ik zit hier al vanaf 4 uur. Eindelijk vraagt iemand wat ik ga doen, zeg. Verdomme. Vanavond op televisie, The Masked Singer. Ja, ja. Ik zat vorige week vrijdag thuis te kijken. Het is gewoon niet eens een naam door mijn hoofd. Echt niet? Nee. Nou. Is het wel goed met je oren? Ja, ik heb geen idee. En normaal gezien pik ik ze er zo allemaal uit. Denk, oh, dat is die en dat is die. Ik kan best goed stemmen herkennen. Maar jij had niet wat ik had na 3 zinnen dat je dacht van, nou, daar staat ze. Had jij dat na 3 zinnen? Nou, sterker nog, na een paar woorden al. Nou ja, ja, echt waar? Absoluut. Je zit nog weer te kijken alsof je water ziet branden. Ja? Ja. Ja, nog steeds. Ja. Dat kwartje eindelijk? Of? Nee, nog niet. Nee, dit is toch gewoon heel goed gezongen allemaal? Het is toch gewoon heel goed gezongen? Ja, dit is doorgaans slecht nieuws als je dit zo ziet staan. Het eindpunt, het eindstationnetje bereikt. Ja. Ook knap, want mensen hebben het ook uitgekeken. Waanzinnig. Waardevol. Maar ik kan me ook voorstellen dat je wil bingen. Doe je daar. Abonneren. Doe je daar. Je kan ook nog helemaal terugkijken, dan moet je met dat balletje weer helemaal naar voren. Oh ja. Kan ook nog. En hoe zit het dan met de advertenties? Dat weet ik niet. Zie je achter tevoren. Mattie en Marieke. Q Music. Mattie en Marieke.